De eerste brief van Petrus. Hoofdstuk 1. Van Petrus, apostel van Jezus Christus, aan Gods uitkeersen volk, dat in de vreemde taal had, en versille is oer Pontus, Galatië, Cappadocië, Azië en Bithynië. En dat troch God de heid ornere is om, heilige troch de geest, naar Jezus Christus te harken en met zijn bloed besprinkelen te worden. Dat genade en vrede je me al aanrijker joen worden mij. Heeg te prijzen is de God en heid van us Heer Jezus Christus. In zijn grote barmhartigheid had nieuwe mensen van us maken, troch de verriezenis van Jezus Christus uit de deden. Zo hebben we een levende hoop en een erfschip dat net vergaan, bedjeren of verwudden kan. Dat is voor jemme weilijn in de hemel. Zo binnen jemme troch het leeuwen burgen in de macht van God, voor het heil dat nou al klaar leidt om aan het eind van de tijd evenbieren te worden. Dan zullen jemme blijd wezen. Ekkel moeten jemme nou vaaks nog een kwarte tijd troch allerhande verziekingsplegen worden. Dat is om de echtens van jemme leeuwen te bewijzen. Goud, en dat is vergankelijk, wordt lottere troch vuur. Maar jemme leeuwen is hel te meerwürdig. Dat brengt lof, heerlijkheid en ere mee, als Jezus Christus verschijnt. Jemme hebben hem lief, al hebben jemme hem nooit zien. Jemme leeuwen in hem, al zogen jemme hem nou net. En jemme jubelje van een blijdschap dat geen woorden verbinnen. Zo heerlijk, om jemme krijgen wat het doel van jemme leeuwen is, jem eigen behoud. Na dat behoud hebben de profeten mij inmoed zocht, doet ze profeteren van de genade die jemme krijgen zonen. Ze bezochten uit te vinden op hokker tijd en omstandigheden de geest van Christus in haar wol doelde, doet er van tevoren al spreek van het lijden dat oer Christus komen zou en de heerlijkheid daarna. Het waard haar een evenbieren dat net voor haarzelfs ornere wie, maar voor jemme. En nou is dat jemme vernijd troch de lui die de blijdboodschap gebracht hebben in opdracht van de Heilige Geest die uit de hemel wijstuurd is. Dat binnen dingen dat zelfs engels graag inzocht in krijgen zonen. Scherp je hem daarom op en wees sober. Zet jemme hopen volslaan op een genade die jemme joen worden zal als Jezus Christus hemzelf evenbieret. Jemme moeten om 6 jaar als Gods ben en net langer zielen met alle wienen van begeerten van tijd, doet jemme nog net wisten van God en zijn gebod. Maar wees heilig in al jemme houden en dragen, liek als hij die jemme roepen had zelfs heilig is. Want daar stiert beschreeuwen, wees heilig, omdat ik heilig ben. Jemme sisseheid tjen hem die elke nien naar zijn dieren oordeelt, zonder een vat te loeken. Lip je dan in eerbied voor hem, zolang je me in deze vraat als vrienden te houden. Want je me weten dat je me net met vergankelijke dingen, like als goud en zilver vrijkocht binnen, van je me zinloze levenswijze die je me van ouder op ouder oorleveren is. Nee, je me binnen vrijkocht met het kostbaar bloed van Christus, die wie als een lam zonder lek of brek. Hij is daar al voor ornere eer te vraat maken waard, maar eerst in het laatste tijdrek is er verschijnd dat je me best. Troch hem leeuwen je me in God die hem uit de deden opwekken had en hem heerlijkheid doen had, en zo is jemme leeuwen tegelijk ek hopen op God. Jemme hebben naar de wierheid harken en zo jemzelfs zuiveren om de broeren en zusters op recht leef te hebben. Hebben maar nou dan ek innerlijke leef met het hele hart. Want jemme binnen van nijs binnen, net uit een vergankelijk, maar uit een onvergankelijk ziet, troch het libbene en eeuwige wet van God. Want al wat libbet is als ges, en al zijn heerlijkheid als een blom in een finne. Het ges verwilget en de blom valt aan, maar het wet van de Heer blijft voor eeuwig.
en dat is het woord dat jemme als blied boodschap verkondigen is. Hoofdstuk 2. Daarom voert mij alle gemeenens en bedrog, mij alle huchelderij, oergunst en rabberij. Liet ze poppen binnen slij naar molke. Zo moeten jemme slij wezen naar de echte geestelijke molke, die net aanlingen is, om daar toch grutter te worden en daarmee dichter bij het behaar te komen. Jemme hebben om ons al preon dat de Heer goed is. Jou jem dan bij hem, de libbene steen, die troch de meesken wel aakart is, maar eerste keur is bij God. Let je me zelfs ek als libbene stenen voegje in een geestelijke tempel. Wordt zo een heilig priestervolk om geestelijke offers te brengen, die God graag aanneemt troch Jezus Christus. Want er staat in een tekst, sjoch, ik lees in Sion een eerste keur steen, een kostbare hoeksteen. Waar daarop betrouwt, zal wis weer net beskamen wij komen. Kostbaar is die steen voor jemme die leeuwen, maar voor haar die net leeuwen yield, de steen die de bouwers eruit smieten hebben, die is een hoeksteen worden. En een steen dat ze oer stroffelje en een rots dat ze oer vallen. Ze stroffelje daaroer om ze net naar Gods woord harkje willen. Daar wienen ze ek voor orneren. Maar jemme binnen een uitzocht sky, een koninklijk priestervolk, een heilige naasje, een volk dat God als sinus aangenomen had om de grote dieren te verkondigen van hem die jemme uit de tjuster in zijn wonderbaarlijk licht roepen had. Jemme dit eeneres net zijn volk wienen, maar nou Gods volk binnen. Dit eeneres geen weet hienen van Gods barmhartigheid, maar die barmhartigheid nou kriegen hebben. Beste vrienden, ik steen er bij jemme op aan dat jemme als vreemden en tijdelijke bewoners jemme vier houden van de zondige begeerten, want die streden al aan tjen jem vieren libben. Let jemme houden en dragen onder de heidenen goed wezen, dan zullen ze, ek al berabje ze jemme als kweerdoggers, als ze jemme goede dieren zorgen, doch God prijs je de dag dat hij komt. Wit je een plak voor alle menselijke instellingsoer, om te Heer het zal wil. Wees de keizer jarig, die de heegste macht had, maar de gouverneurs lieke goed, die troch hem stuurt binnen, om haar die het kweerdoggen te straffen, en haar die het goede doggen te prijzen. Want dat is de wil van God, dat jemme troch het goede te dwaan, het dom praat van dwaze meesken het zwijgen oplissen. Houd en draag jemme als vrije meesken. Broek de vrijheid net om jemme verkerensgoed te praten, maar om God te tjeien. Haf eerbied voor alle meesken, haf jemme christenbroren leef, vrees je God en eer je de keizer. Huisslaven, wit mij alle eerbied jem plak voor jemme masters oer, net alleen voor de goede en noffelijke, maar ook voor de minne. Want zo wint ien Gods gunst, als er, om ter mij God rekken had, leien verneren moet dat er net verzinnen had. Als jemme jem geduldig slaan litte, om jemme verkeerd dien hebben, is dat niet bijzonders. Maar als jemme het goede doggen, en dan leien moeten, dat jouwt gunst bij God. Daar binnen jemme om eens te roepen, want ek Christus had voor jemme lid. Hij had jem een voorbeeld doen, dat jemme in zijn voetstappen gaan zonen. Hij had geen zonde dien, en net een die ooit een onoprecht woord van hem jet had. Als er uitscholden waard, die er het net waarom. Als er mishandelen waard, kwam er net met 3 gementen van wegen. Maar joeg het oor aan God die het rechtvaardig oordeelt. Hij had persoonlijk uw zonden in zijn lichaam het kruis opdroegen. Zo woer uw vrijmeidje van de zonden en uw libje litte voor de gerechtigheid. De stremen die hij kriegen binnen jemme zoen van worden. Jemme wienen als skiep het paard bjust te rekken. Maar nou hebben jemme de wij weer voen naar de hoeder en verzwarger van jemme libben.
Hartstuk 3. Zo moeten ek jimme vraalje voor jimme maalje oer jem plak witte. Als gewoon van die maalje net naar het wit harkje willen, dan kunnen ze toch het houden en dragen van haar vraalje, zonder dat jimme een wit hoege te sissen woon worden. Als haar opvalt hoe vroet en from jimme libje. Jem sier moet net bestaan in uiterlijke dingen, in het opmeitjen van het hier, het omhingen van goudgoed of het ondwaan van mooie kleren. Maar jimme sier moet bestaan in een weer innerlijk, in het onvergankelijk sieraad van een stille en evenredige geest. Dat is in Gods eigen kostbaar. Zo sierden ek jertijds de heilige vrouwje haar, die op God hopen en voor haar maalje oer haar plak wisten. Lik als Sarah om Abraham sissen joeg, meid ze hem mijn master neemde. Jimme binnen haar dochters, als jimme het goede dogge en jimme van niet bang meidje litten. Maalje, zo moeten jimme ek begrip hebben voor jimme vrouwje en haar als het zwakke geslacht eerje. Sie binnen lieke goed als jimme erfgenamt van het leven dat God in zijn genade jouwt. Dan zal niet jimme gebedens in de wij staan. Bij einsluiten nog dit. Wees alle jaren eenredig. Veel meien waar mij. Houd van een waar als broeren en zusters en wees barmhartig en net grutsk. Verhield geen kweer mij kweer of mislediging mij mislediging. Nee, krijg doors om, zegen je, want daar binnen jimme te roppen om een zegen te krijgen. De schrift zegt ommers, wat van het leven genietje en goede dagen belib je vol, die moet net langer kweer spreken en legens vertellen. Hij moet het kweer maaien en enkelt maar het goede dwaan. Hij moet op vrede aansturen en daar al zijn best verdwaan. Want de Heer zocht goed gunstig naar de rechtvaardigen en hij harket naar haar gebed. Maar de Heer keert hem zijn hart die kweer dogge. Waar kan jimme kweer dwaan als jimme alles daarbij opzetten om het goede te dwaan? Maar zoenen jimme leien moeten om jimme dogge wat recht is, wat een geluk voor jimme. Word net bang van harren en liet jimme net oerstaag zetten. Haf voor Christus als Heer een heilig ontzag in het hart. Wees altijd een ree om aan elk die tot vreegt rekenschap te dwaan van de hope die in jimme libbet. Maar doch dat vriendelijk, mij eerbied en mij een goed gewisse, dan zullen zij die kweersprekken van jimme goed houden en dragen als volgelingen van Christus, beskammen wij komen mij haar kweerlaster. Want als het Gods wil wezen zo dat jimme leien, dan is het beter te leien om men het goede docht, als om men verkeerd docht. Christus is ommers ek een keer voor u staan voor de zonden, als rechtvaardige voor onrechtvaardigen, om jimme tot God te brengen. Naar het lichaam is er derde, naar de geest is er leven maken. Sakur ek naar de geesten in het derde rijk tageen en haar zijn boodschap verkondigen. Dat wienen de geesten van haar die ieders naar God net hartje willen hienen, doet hij verduldig wachten in Noach zijn dagen, wils die dwaande wie met het bouwen van de arke. In die arke binnen maar een stuk mannig meisken, 8 meien war, redden troch het wetter. Dat wetter wie een teken dat wiesde op het doop, die jimme nou behoudt. Dopen is net een afwasken van de smargens van het lichaam, maar het vregen aan God om een goed gewisse troch de verrezenis van Jezus Christus, die naar de hemel tagien is en zit aan Gods rechterhand, naar het engels, hemelske machten en krachten haar onder hem deljoen hebben. Hartstuk 4. Om nou Christus mij zijn eerst bestaan lid had, moet hij jimme jemzelfs ek wapen mij hetzelfde bedenken. Want die mij zijn eerst bestaan lid had, die had aardien mij de zonde. San een besteget de tijd die hem op aarde nog jong wordt, net meer aan menselijke begeerten, maar aan wat God wil. Jem have in het vorige al genoeg tijd verdiend mij te dwaan wat de heidens voor hebben.
Du slieten jem libben in lossens, hertstochten en dronkenskip, in soepen en zetten en schandelijke aangoorderij. En nou hebben ze der niet aan dat jem net meer mij haren stwatte in die stroom van liederlijkens en meidje ze jem min. Maar ze zullen der rekenskip van ja moeten aan hem die reistiert om de libbenden en de deden te oordelen. Want daarom is ek aan mensen die nou al staan binnen het blied gebracht, dat ze wel als alle mensen oordelen worden zoenen naar het lichaam, maar dochs als God naar de geest liefje zoenen. De eind van alle dingen stiert voor de door. Wees daarom verstandig en sober om bidden te kennen. Voor alles moet je een waar aan een wij een leef hebben, want de leefde sluchtet een menigte van zonden oer. Wees gastvrij voor een waar, zonder te crimineren. Tjen elkaar en elk naar de jefte die ter kriegen had, als goede rentmeesters van Gods mannigvoudige genade. Wat spreekt, moet worden van God brengen. Wat oren helpt, moet tot dwaan met de kracht die God jouwt. Sam mij God in alles verheerlijken worden, door Jezus Christus, van wat de heerlijkheid en de macht is, voor eeuwig en altijden. Amen. Beste vrienden, heb geen nieret aan de vuur geloede die oer je komen is om je te lotteren. Wat je treft is wat heel gewoons. Maar wees liever blij dat je zo aandeel hebben in het lijden van Christus. Dan zullen je ek jubelje van blijdens als zijn heerlijkheid evenbieren wordt. Als je verhund wordt om je naar Christus neemt binnen, wat een geluk voor je, want dat houdt in dat de geest die heerlijkheid jouwt op je reist, de geest van God. Maar dan moet vanzelfs ek net een van je leien als een moordner, een dief, een misdadiger of een oproermaker. Wanneer het likwijls een van je leien moet om ter christen is, dan hoeft hem daar net voor te schamen. Laat hem liever God verheerlijken om ter die naam draagt. Want het is nou zo ver hinne dat het oordeel begint, en wel bij Gods eigen volk. Maar als het bij ons begint, hoe zal het dan aanrennen, mijn hart die net naar Gods blied boodschap hartje willen? En als de rechtvaardige maar amper aan behouden wordt, waar zal de God lezen en zonder dan keren? Daarom moeten ze dit leiden om God het wil, haar zelfs te betrouwen aan haar schepper, die steeds bij zijn wordt, en teruggaan met het goede te doen. Hoofdstuk 4. Ik doe nou een beroep op de artsen onder je. Ik ben zelfs ek een artste. Ik heb het lijden van Christus mijn eigen schoen en heb ek deel aan de heerlijkheid die evenbieren worden zal. Hoort je de keppel van God die bij je is. Zocht erop ta, net omdat het nou eens moeten is, maar van herten, als God dat wil. Net om er op schandalige wijze aan te vertjennen, maar vrijwillig. Beziek je net de baas te spelen over de mensen die je met betrouwd binnen, maar wees een voorbeeld voor de keppel. Dan zullen je als de opperhoeder verschijnt, de gloriekrassen winnen die het net verwilget. Liksa moet je jonger een voor de oudsten oer je plak witten. En alle jaren moet je een en al bescheidenens wezen in de omgang met elkaar. Want God stiert geen heegmoedigen, maar aan de nederigen jouwt er genade. Word dan lidsman onder Gods machtige hand, dan zal hij op zijn tijd je groot meidje. Lis al je noorden hem op de schouders, want je gerne hem aan het hart. Wees sober en op je epenst. Je vijand de duivel struint om als een aljende leeuw die een ziekert om hem te verslinden. Verzet je tegen hem, steen vast in het leeuwen, want je weten dat je christenbroden in de hele wereld hetzelfde lijden te verdworjen hebben. Die God die alle genade jouwt, had je roepen tot zijn eeuwige heerlijkheid in meenschap met Christus. Hij zelfs zal je ek volslaan, vast en sterk meidje en je een hecht fundament jaan,
Nijt jemme een kwarte tijd lid hebben. Sinus is de macht voor eeuwig en altieten. Amen. Deze korte brief heb ik jemmers krijgen met hulp van Silvanus, die naar mijn betinken een betrouwbare broer is. Zo wil ik jemme moed inspreken en jemme de wissigheid aan dat nog correct de ware genade is die God jouwt. Steen daar vast in. Jemme zustergemeente in Babylon docht jemme de groetenis. Likas ek Marcus, mijn jongen. Groetje elkaar met de vrede groet. Vrede wees jemme alle jaren die bij Christus jaren.